Yo gasten, Stefan, kom in een splinternieuwe vlog en vandaag is het met de GoPro te doen dat je er kunt zien. En ja, nu ben ik aan de andere kant in beeld, hieronder zit er een micro. Ik ga een tour gaan met een DAX. Ik ga dat allemaal laten zien hoe dat er in elkaar zit. Voor hetzelfde geld zie je er heel snel aan de banen of heel snel aan de wolken, ik weet het dan nog niet. Ik kan dat hier aan mijn boskast hangen zijn, met zijn harnas. En ik weet ook nog niet, als ik ga babbelen tegen hun. Als ik dan zit te roepen met mijn DAX, weet ik niet wat er gaat doen. Ik ga ook een beetje zitten roepen met mijn DAX, misschien hoor het, misschien hoor het niet. En hoor het hier niet, zal het wel iets anders worden. En het zal misschien wel een beetje belachelijk klinken, maar weet je wat? We moeten het allemaal een keer testen. Ja, ik zou zeggen, houd je er goed vast en tot zo meteen een DAX. Ja gasten, als het al goed gaat, zou ik het nu aan het filmen moeten zijn. We gaan hem hier een keer aan gang steken. Nee. Je moet er ook niet op letten, hier zijn redelijk veel. Hopla, hier is al weer route. En nu weet ik niet of je ermee nog hoort of niet, ja, we gaan het wel zien. He. Dat is eigenlijk nog maar een beetje een test, gasten. Weet je er dat ook. Hopla. Als je er dat nu ziet, wil het zeggen dat een test ja, redelijk gelukt is. En als je er dat niet ziet, ah ja, toen is het filmpje voor de vulbak geweest. Nee. Allee, we gaan eraan beginnen. Ja. By the way, gasten, we moeten niet meer inzetten. Je is al warme gereden van de vest. Dat vest had al een klein toertje gedaan. Allee, en nu het recht aan beginnen, nee.
was, en wat je kunt zien, zitten we nu onder een tunnel. En ja, je kunt toch wel een pees niet, waar ik een huis geven. Goed hard, nee. En dat klinkt zo goed in mijn oren. Nog één keer, voor de vlog af te sluiten. Stefan, bedankt voor het kijken naar de vloggasten en tot de laatste keer.